Het is ongekend. Dames en heren, welkom bij weer een gloednieuwe video van het DBVis Team. Het is inderdaad ongekend, want we zijn weer terug in Nederland. En we gaan weer lekker nachtje karpen vissen. Helaas niet met de busje, maar met de fiets. Ja. Zitten met het oude fietsje. Ja. Fiets van Wietse, het oude karretje. Want wat is er gebeurd? Ja, mijn fiets is kapot. Dat is niet handig. Spijtig. Maar goed, omstandigheden zijn super. Het is ongeveer 3 weken extreem droog. Super hete zon geweest. Geen regen. En er gaat vannacht helemaal los. Bliksem, regen. Dus de grootste ja, dan moeten wij gewoon weer gaan vissen. Ja, dat kan bijna niet anders. Nee. Dus voor ons wordt het wel even strijden. Maar voor de vissen wordt het lekker bijten, denk ik. Hopelijk. Dus wij gaan rijden. Het is 7 uur 's avonds. We hebben een paar uur daglicht. En ik zie jullie weer aan de waterkant. Yeah, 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 yeah. Yeah. Maestro. Ja jongens, we zijn terug op het watertje waar we vroeger veel hebben gevist. Daniel en Wietse allebei een keer een PB hebben gevangen. En het is wel eens leuk om een keertje terug te komen op zijn watertje. Er staat een lekker windje op. Het gaat vanochtend keihard regenen. En dat hebben we 2,5 weken niet gedaan. Dus kan niet anders dan goed komen. Zin in. Ja jongens, ik ben wel wezen prikkelen. Helemaal kapot. Dus hebben we het toch wel weer gedaan, hè? Met een nieuwe stretcher van een kilootje of 20, teentje van een kilootje of 20. Ik ben al in totaal 100 kilootjes meegesleurd. Ja, ja. Zijn we niet meer gewend, maar joh. Hij is sportschoolboy. Sportschoolboy, we hebben het weer gedaan, kijk maar. Zo. Ik krijg mijn broek niet eens meer. Ah, lekker op het elektrische fietsie, we hebben niks klaar. Nou jongens, jullie zien het, het regenjasje is aan. Maar het is gelukkig weer gestopt met regen. Maar ik ga voor mijn jongens uitleggen wat ik ga doen. Jullie zien het, eerste montage, gewoon met een wartelleut systeem. Onderlijntje van een 18 centimeter. Dan vis ik met de Tiger Nut Crush Bowly met twee mais pop-upjes erop. En een wijde haakpot vaak. Dan heb ik hier mijn andere hengel. Die is iets anders. Ook wel met een wartelleutje. Maar met een Rotuna Bowly. Single op de air. Dus geen pop-upje of iets erbij. En dit moet eigenlijk gaan doen vannacht. Dat is het. Zo jongens, ik ga even het bootje vullen. Zoals jullie zien heb ik hier een zakje met pellets. Waar twee soorten pellets door elkaar heen zitten. Dat zijn de Rotuna pellets en de caramel pellets. En ik ga dus ook met die twee soorten bollen vissen. Je weet het, tijgenootkoop.nl. Je kan het er allemaal vinden. Ik heb het even door elkaar heen gegooid voor het gemak. En ik gooi dus twee handjes pellets bij. Daarnaast gooi ik er nog wat tijger caramel crush bollen bij. En een paar halve. En voor de rest zou ik met de boliepijp nog wat bolies om het bootje heen voeren. Om zo toch maar snel een aanbeetje te verseren. Nou, dames en heren, het is tijd voor mijn eerste hengeltje. We gaan hem even in het voerbootje deponeren. In een loodje, een onderlijn van ongeveer, 18 centimeter. Met daarbovenop een Rotuna bol, een hard one, tegen de kreeften. En daarbovenop een klein pop-upje, 14 mm ongeveer. En we gaan niet gek doen met het voeren. Klein handje bollen erbij. Ik heb nog wel een klein handje bij. Hè? En we doen nog even met het handje een klein beetje de bollen breken. Om echt die geur en de aroma's het water in te laten komen. Dat de karper helemaal gek wordt als hij langskomt. Kijk, ja, wat zal het zijn? Niet veel. Ik denk een bol of 30. Kind kan de was doen. De laatste twee, kijk, hoppakee. En dan zijn we er. We gaan deze uitvaren, dan zit weer aan de beurt. En zo meteen begint het voetbal over een kwartiertje. Dus we moeten even doorwerken. Maar alles staat klaar. En dat moet goed komen. Een redelijk hoog kantje. En normaal zou je denken, dat ken niet. Maar bij DBVis Team kan alles. We laten gewoon even een klein beetje vallen. 3, 2, 1. Water in het pakje. Mooi duikbootje. Ja, dan zijn de bollen alvast een beetje voorgeweekt. Dan gaan we nou even uitvaren. Deze gaat. Hey, vaart wel weer top hoor, Chip. Er zat een beetje wier in de motor, hè. Maar dat heeft Chip met de bodemnaald secuur eruit gehaald. Ja. Deze gaat naar het dode riet aan de overkant. Metertje of, wat zullen we doen, 5 voor het kantje. Met de werppijp even een beetje bijgooien. En dan gaat hij binnen een paar uurtjes af, is de verwachting. Hey. Ja jongens, van Justin Bieber naar Haas Harry. Een leuke moeder of een leuk zusje. Daar natuurlijk op Instagram, stuur me een DM. Moeders, ben je fan van, hè? Ja, hey, niet verkeerd. Die kennen tenminste wat. Die komen we nog in de Frankrijk video horen. Ja. Na volgende week komen de Frankrijk delen online. En wil het niet missen, hou ze in de gaten. Ja. En een kleine teaser dan. Geef alleen de leeftijd. 94. Zo jongens, mijn tweede hengeltje gaat er ook in. Je ziet het bakje zit er vol. En je moet eens dus even kijken naar mijn heel rot pot constructie. En een heel klein plankje.
Maar wel goed vastgemaakt, hè? Wel vast, dus hij kan er niet afgetrokken worden met een run. En daar gaat het om. Functionaliteit voor hoe het eruit ziet. Lekker bezig. Nou, er liggen inmiddels al 3 hengeltjes in. Nog even 1 hengeltje traan. Ondertussen lekker genieten van een kipsfarmertje. Lekker. De jongens hier zijn onze grootste fans. Genieten van de kaaskekkers. Ga lekker toch, man. Genieten moet je pik. Een krekkertje kaas. Wat ben je aan het doen? Hey, Bram de boodschappen, man. Huppa, eindelijk. Ik zie het al. Ja. We gaan door. Nou jongens, het is nacht. En we hebben nog steeds geen piepje gehad. En daar is pindakaas. Maar het is echt windje stil. Het is... Stilte voor de storm? Ja, het is echt stilte ja, voor de storm. Over 2 uur gaat... Ja, 2 uur gaat echt helemaal los. We zullen het inderdaad wel even filmen als het los gaat. Ja. En het is echt mega windstil. Helemaal rustig. Je zou denken dat... Lekker zomers nog hier. Goed temperatuur. Ja, lekker, geen versie nodig. Nee, maar over 2 uur is het donder. Blauwe. Ook wel een mooi verschil. Bliksem, boem, man. Lekker hard regenen. Eentje zonder jas en eentje met regenjas. Ja, want ik ben voorbereid. Gat van pokken. Slaap lekker. Tot zo. Goedenavond, jongens. Het is een uurtje of 2. Ze zien er druk uit. Zo, ja, het is wel laat. Ik ben echt wel moe wakker. Maar, met goed nieuws. Jullie zien het goed. Ja, tadaa. Mooi visje in het net. Tadaa. Mooi kap gevangen. En gaan we onthaken en op de film zetten. Hij is een groter dan vocht, hè? Ja. Leuk. Inderdaad, bijna wat 10 kilo. Kan je horen fluiten. Lekker man, het hengeltje staat voor mijn tentje. Je merkt het aan alles. Je voelt het windje opkomen. In de verte zie je flitsen. Het gaat zo meteen los bij bliksem. Dus chop chop. Snel op de gevoelige plaats zetten. En dan kennen we weer door. Zo, mooi in het onderlipje. Laat mij eens even filmen. Ja, ja. Keurig. Nou jongens, een hele goede avond. Je ziet het. 2 uur s'nachts. Mooie vis. Nou, hij gaat de 10 kilo niet halen, dat niet. Maar alsnog super goede start. Het is nog steeds niet aan het regenen. Ik verwacht eigenlijk tijdens de weersomslag ook een aanbeet. Deze denk ik een uurtje voor de weersomslag. Mooie visie. Laten we even de andere kant zien. Ik de andere kant ook nog even laten zien. Doe het even, voor de gekheid. Gewoon voor de film. Hey, terugzakker. Hey. Kijk dat blauwe lampje op de achtergrond. Twee piepen. Ik weet niet welk hengel dat is. Want net piept hij ook al rechts en die ligt heel ver. Ik ben benieuwd. Ik kan hem ja, terugzetten. Hij is op krassen. Kijk, hij ruikt het water en we gaan leiden vandoor. Ja. Ook een lekker kantje om te filmen dit. En dat gaat heel soepel. Kijk, hoe gaat hij. Kom maar jongen. Ja. Oh, een goede oplucht, hij denk ik heerlijk. Heerlijk. Hey, lekker bezig, pik. Otse flotsa. Laat ze sokken zien. Ik zeg, laat even zien. Oh, dat valt me nog mee. Goeie score. Ja, na 4,5. Het is een water. Op naar de volgende, jongen. Jongens, nu zijn natuurlijk die perfecte inhaking. Mooi in het zijkantje. Mooi snowmannetje tegen het overkantje gevist. Met een natuurlijk visveilig systeem. Werkte als een jekko. Keiharde fluiters, niks te klagen. En hij gaat er gauw weer in. Lekker hard. Nou jongens, wat er nou toch allemaal gebeurt, echt niet normaal. Als ik dat voorbij schijnen, moet je kijken wat er onder mijn tent loopt. Echt niet normaal. Heel mijn tassen vol met water, kijk mijn pet. Echt niet normaal. Hier dan, mijn pan. Maar, ik had dit dus pas heel laat door. Dus dit is ook allemaal natjes. Dit is mijn powerbank gewoon. Die onder de camera tas, die lag ook in het water. Maar we hebben het gelukkig op tijd kunnen saven. Dat is echt niet normaal. Kijk dit! Kijk dan! Nee joh! Kijk, helemaal schoenen, alles is plat. Nee joh! Helemaal tas erbij. Zo man! Nee joh, en hier druppelt het gek. Het is chaos. Nee joh, moet je kijken, gap. Je kan erin zwemmen. Nou, dat is mijn pet. Die is echt naar de kloten. Oh.
Niet normaal. Niet normaal. Operatie Rescue de spullen. Dus ligt hier ook niet heel zo, best, dit is man. Echt niet normaal, Jit. Nee, nee. Wat? Oh, ik dacht zo. Ja, ik leg me al droog. Je legt eens even. Zie, oké. Nou jongens, jullie zien het plasje. Hier is het helemaal erg, hier kun je gewoon zwemmen. En wat we ondertussen hebben gehad, is twee runs. Daniel die heeft beet, ja. Ik heb ook beet. Mijn vis zit helemaal vast. Dat is ook super chill, in de paaltjes. Lekker. Dus we mogen ook nog gaan zwemmen, maar ja, we zijn nu toch al nat. Dus, Ga je zwemmen? Nee. Ja, en die van mij, die zit er nou aan, maar het is bliksend en zo. Kijk hier buiten de tent even. Goedemorgen jongens, vanuit het zwemparadijs van de Schee. Het is fantastisch. We genieten als een malle. Heerlijk. Groetjes thuis. Maakt er weer een mooie dag van. Zo, het ziet er ook niet meer uit. Maar het is ook bijna droog, dus we blijven lachen. Nou, goedemorgen dames en heren. We hebben de storm der stormen overleefd. Wat was de noodweer vandaag? Kijk, bij mij zie je al een klein beetje de plasjes in de tent staan. Hiervoor hebben we een grote rivier lopen. Kijk eens even in de credo. Het is niet normaal hoeveel regen is gevallen. En de hele rivier die loopt toch in één keertje tussen het tentje in. Als je goed kijkt. Kijk, het riviertje die trekt hier door. En dan moet je tussen het tentje even open. Lekker. Pik man. Dit is... Alles door mee. Ja, het ligt echt onder zijn bed. Alle tassen, voedralen. Het is echt één grote pleurenzee. Heb je het eerder meegemaakt zo? Nee. Nee. Ik heb er niet zo heel veel zin om dit op te ruimen. Hey, in je tas zit het ook helemaal vol met water, toch? Er zit gewoon heel laag in die tas. Ja, dat is toch gezien. Kijk joh. Het loopt gewoon allemaal in één keer naar binnen. Je hebt wel lekker voetenbadjes hier. Lekker man, hè. Blijven genieten. Extra klaar. En hoeveel vissen heb je gevangen en verspeeld? Eén gevangen, twee verspeeld en er zit er nog eentje vast. Ja, we hebben het wel overleefd. Het was wel spannend met die bliksem, gek. Ja, nou wel. Maar we blijven ook nog fucking lang regenen, hè? Ja, dus we kunnen ook nog niet weg. Nee. Kloten. Kut even, hè? Lekker, die tentjes die zitten natuurlijk ook helemaal vol. Godverdomme. Heb je hem op zijn blote voeten? Je hebt even de hemel die vast had even bevrijd? Ja, nou, ik liep erheen. Toen was in één keer mijn lijn al gebroken. Ja, dat is een rare zaak. Ja, wel netjes. En gisteravond waren we nog wel best wel optimistisch van, ah, dat komt wel goed en zo. Ik dacht, ik word morgenochtend gewoon wakker, lekker droog. Ik dacht dat het maar een uurtje zou regenen. Ja, hij was niet normaal, met die bliksem en zo, het was echt niet normaal. Ietsje anders uitgevallen. Ja, hij is vast. Ik laat de kredder wel eens even zien. Oké, dat is even zien. Wacht even hoor. Ja. Hij is zeker nog zwaar ook. Ja. Zo. Kijk dan, komt ie, 3, 2, 1. Hé, hey, accu leeg. Nee! Ja. Het is ongelooflijk! Het is echt ongelooflijk. Ik was net Chit even aan het filmen natuurlijk, die had zijn hengeltje even opgehaald. Ik heb mijn hengel gewoon even binnen gedraaid. Ik denk, nou, het zal wel weer niks worden, we gaan opruimen hier om niks. Ik gooi mijn hengel even voor lol in het midden. En binnen 2 minuten zonder voertje erbij gaat hij gewoon in één keer hard af. Niet normaal. Dat is netjes, dat is netjes. Ja, het is heel netjes. Heerlijk. Het is toch niet gebleven voor mij. Jij ook een mooie vis gevangen. Daarom. Ik heb nog wel een paar keer gevangen, maar ik moet ook wel naar huis zijn. Ja, ik moet zeker naar huis. Als ik mijn hengel had uitgevaren vandaag was het echt losgegaan, maar het was echt iets te hard aan het regenen. Maar ja, ik ben wel benieuwd wat het is. Ik ben ook benieuwd en dan gaat het lekker hier naar het eigen kantje naar het riet toe. Lekker. Lekker. Wat ben je nou voor lul? Nou ja, toch wel voor niets gezeten dus. Ik zag het al, hij zwom hier om, zo, naar het eigen kantje toe. Ja, zo het riet in. Wat gebeurt er? Lijnbreukje. Lijnbreuk. Godverdomme joh. Zuur. Ook echt alles zit mee deze sessie. Nou, nah, niet helemaal. Ja, één keer per jaar heb je zo'n sessie. Nou, we hebben toch al samen 4 vissen verspeeld, denk ik. Ja, ja. En lekker geslapen in de rivier. En wel genoten, hè? En wel genoten. Wel genoten. Ook, nou, dan zul je ook nog zien dat we niet terug thuis komen. Lekker, lekker. Ah, maar ik heb de mensen even kunnen drillen. Dat is wel. Moest het weer denken aan ons mee. Ik denk, we moeten onze tactiek veranderen. Nou, we hebben nu... Vorige week de bollen. Toppie man, toppie. Lekker pik. Helemaal goud. Huilen. Nou, het kan niet altijd feest zijn. Dit was natuurlijk weer echt een van de ergste sessies van 2022. Erger dan dit kan het gewoon niet worden.
verspeelde vissen, slapen in de rivier. Fucking grote storm meegemaakt. Het is er soms niet anders, hè? Kleuters, hè? De laatste keer was denk ik met jou met Storm Dennis of zo. Ja, Storm Dennis die heeft me ook wel aardig aan. Ja, toen vlogen alle tenten weg, alles kapot. Maar dit is na Storm Dennis toch wel weer een mooie opvol, hè? Ongeveer anderhalf jaar verder. Nou, je moet blijven genieten. Ja. Klaar, zegt hij met de rivier in zijn tent. Ja, al zijn spullen echt zeikus nat. Yo, de man die niet kan lachen is een saaie man. Dit is wel relaxed. Lekker voetdraadje. Lekker. Blote voetjes, lekker. Dat is zeker wel een paar liter waard. Zo, het lekt helemaal uit aan de onderkant. Heel het fietspad even in beslag nemen. Ken wel. Kunnen. Pak eens even die tent voor je. Die is ook heel droog. Yes. Zo, lekker tent, hoesje. Is pas lekker. Lekker droog. Gadverdamme, kijk die onderkant, daar even zo. Gadverdamme. Even Afrikaanse rivier voor, dat is een grote maken. Hij is nou toch wel nat. Kijk eens. Hier, dat is een nieuwe. Op zich wel handig zo'n riviertje. Ja, dat is wel een riviertje, stop. Echt ene grote chaos, alles nat. Dus het wordt nog even denk ik zeker een uurtje alles opruimen, schoonmaken en voeren en gekkigheid. Daniel mag nog lekker een half uurtje naar huis fietsen. Het gaat lekker regenen op het riviertje. Dus dat is mooi. Ik ga snel douchen en daarna naar de gym. Ik ook. Dus dat wordt ook tijd. En we zien jullie volgende week weer om half... Met een Frankrijk video. Met een Frankrijk video. Ja, ja. Moet niet gek worden. Abonneer voor meer en we zien jullie. Hij staat hier aan. Mooi. Mooie petjes ook. Ja, hè? Wollen we mee.